Donderdag 20 november was in Schouwburg aan Genietenhof een culturele seniorendag. Voor een uitverkochte zaal was een aantrekkelijk programma samengesteld. Er was een lezing van regisseur en tv-persoonlijkheid Ussel de Geer en werd er een film vertoond. De Elstars traden op en er werd een high tea geserveerd. Ussel de Geer, het was een interessant gesprek wat u hield hier in verband met de dag voor de senioren. Hoe beviel u het? Ja, heel goed. Ze waren heel aandachtig. En ja, er gebeuren altijd onverwachte dingen. Zoals telefoons die afgaan. En mensen die het gewoon gaan opnemen ook. Hè, terwijl je nog een grapje maakt. Nemen ze gewoon op, maar dat kan allemaal. Nee, ik vond het heel leuk. Die dag van de senioren, is dat voor u een bekend fenomeen? Ja. Ik heb zelfs één keer op een seniorenmiddag. Er zijn schouwburgen die organiseren seniorenmiddagen. Dan kunnen ze voor gereduceerde prijzen, kunnen ze 's middags ook naar het theater. En dat is natuurlijk met de vergrijzing in ogenschouw genomen, is dat natuurlijk een enorme bron die je kan aanboren als theater. En ik denk ook dat het heel goed is. Aan de ene kant moeten we jeugd binnenkrijgen, voor toneel zeker. Maar het is ook heel goed dat heel veel mensen die nog nooit naar het toneel zijn geweest, en misschien daar nu de tijd voor hebben, eens naar het toneel komen. Want het is de mooiste kunstvorm die er is. En dat was eigenlijk ook uw verhaal, hè? De meeste mensen kennen u van tv, maar uw hart ligt bij het theater. Ja, ja, en dat heb ik geprobeerd te duidelijk te maken. En ook duidelijk te maken wat toneel kan doen met mensen. Wat het teweeg kan brengen. Zoals dat met mij ook een aantal dingen teweeg heeft gebracht. En ik heb natuurlijk een aantal verteld over mijn verleden. En dat is voor die mensen natuurlijk allemaal gesneden koek. Want die hebben dat allemaal meegemaakt. Die hebben al die hele tijd meegemaakt. Want hier is de gemiddelde leeftijd, denk ik, tussen de 70 en de 85. Zo in te schatten. En dat vind ik dan altijd heel leuk. En dat is bij stukken ook die ik doe. Dat er zijn altijd veel oude mensen. Maar als er dan jongeren tussen zitten en die vinden het mooi. Ja, dat is toch het leukste wat er is. Omdat als je de jeugd kan pakken, die kan je misschien, net zoals het met mijzelf gebeurd is, dat er iets gebeurt met je waardoor je denkt, oké, ik raak verslaafd aan het toneel. U bent zelf ook een senior, maar nog volop in het leven. Ik ben zelf absoluut, ik hoor daar ook te zitten. Maar ik sta nog wel een tijdje aan die andere kant. Want hoe lang, dat wil ik zo lang mogelijk blijven doen. Ja, het is daar fantastisch. Ja, het is daar fantastisch, aan die kant. Ja. Dat moment, geen overzicht in je leven hebben, dat ik ben aan het studeren, economie, maar ik ben totaal begeisterd, raak ik door Shirley Strooker en Peter Faber, die vormen op dat moment het toneelechtpaar. En tijdens mijn studie doe ik studententoneel en ik speel Alcestis van Euripides. En ik wou de kleine Admetus spelen daarin, de koning met het brilletje op, die zijn vrouw verliest, verdrietig en wel. Maar wat moest de Geer weer spelen? Hercules! Yo! Natuurlijk. En dat vond ik eigenlijk vervelend, maar ook weer heel spannend. En Peter Faber en Shirley Strooker hebben mij eigenlijk de liefde voor het toneel bijgebracht. Het was een groot succes, hè, deze cultuurdag in het kader van het jaarthema van de senioren van de gemeente Tiel. Ja, in dit jaar waarin de senioren centraal staat vanuit de gemeenteraad, is deze cultuurdag voor senioren net zo'n groot succes, zou ik haast bijna zeggen, als de rest van de activiteiten. We staan hier in het hele mooie nieuwe verbouwde Agnietenhof. We zijn blij dat het Agnietenhof dit initiatief van ons onmiddellijk heeft beter gepakt. Klein beetje teruggrijpend op een traditie, want er is ooit geweest een cultuurdag voor ouderen. Dat was het ouderenfestival, maar we kunnen nu spreken van het ouderenfestival 2.0 in die zin. Dat het gewoon heel erg leuk is om mee te maken, terwijl het ouderenfestival in de hoedanigheid zoals het was niet meer van deze tijd is. Nee, het is echt een vernieuwing en we hopen dus ook vanuit uw raadswerkgroep dat we weer iets hebben aangezwengeld. Iets wat hopelijk wordt opgepakt door het Agnietenhof. En wat ik begrijp van de directeur, gaat dat ook gebeuren en komt dit feest dus elk jaar weer terug. Dit evenement werd mede mogelijk gemaakt door het Oud-Burgermannen- en Vrouwenhuis Tiel.